Welkom bij Mandarte, meer zien in moderne kunst. Er hangt een scherf van de hemel, gevangen in een net, opgehangen tussen twee grote bomen, aan het eind van een overwoekerd pad, in de beeldentuin van Museum Cullendore. Laten we gaan kijken. Luciano Fabbro beschreef zijn werk, mogelijk met enige humoristische overdrijving, als Herculeaans, waarbij hij, zoals hij zelf zei, de gemakkelijke, verleidelijke, bloemrijke manier achter zich liet. Gedurende zijn carrière ging zijn kunstproductie gepaard met schrijven en lezingen over de betekenis ervan. Volgens Fabbro is het materiaal niet de drager van een abstracte inhoud, maar het uitgangspunt voor betekenisgeving. De titels bedacht hij pas na voltooiing van zijn werk, waarmee duidelijk wordt dat het dus niet gaat om letterlijke verwijzingen, maar veel meer om de overeenkomsten die het kunstwerk oproept. Hoewel hij hardnekkig wordt ingedeeld bij de Arte Povera, noemde hij zichzelf een ketter in die beweging. Dat maakte hij duidelijk door de toepassing van meestal erg kostbare en luxe materialen. We zien een steen van maar liefst 2,70 meter lang, in het midden 90 centimeter hoog en 20 centimeter dik, die hangt. Hij weegt bijna 1,5 ton, laten we zeggen 20 volwassenen in totaal. Het net waarin hij hangt is opgehangen aan twee bomen, in het midden ertussen, bijna 700 kilogram per boom. Je ziet wel dat hij zwaar is. Je moet er al flink tegen duwen om hem in beweging te krijgen, maar hoe zwaar hij echt is, kun je nauwelijks bevatten. Maar wat nog het allervreemdst is, dit is een beeld in een beeldentuin waar alle beelden staan. Zoals het sculptuur betaamt, rondom vrijstaand. Maar deze hangt. Hij hangt zolang de kabels het houden. Hij hangt zolang de bomen blijven staan. Hij hangt totdat hij uiteindelijk ooit op de grond valt. De hemel heeft nu een gat, en dat gat is het beeld dat hier voor ons hangt. Het gat in de hemel is voor ons opgehangen als een schilderij van steen. De steen is blauw met wit geaderd. De aders lopen nu schuin naar beneden. Dat wil zeggen dat de steen gekanteld is toen hij uit de groeven kwam. De voorkant is glad geschuurd. De achterkant is ruw gehakt. Aan de zijkant is te zien hoe scherp de randen zijn van de afgeslagen schollen. Deze achterzijde is opzettelijk ruw gemaakt, als tegenkant van de voorzijde. De voorzijde van het marmer is vlak en strak als olieverf op doek. De voorkant doet zich voor als het oppervlak van een schilderij van de hemel. De achterzijde is ruimtelijk en gewelfd als de diepte van een grijze regenbui. De achterkant doet zich voor als een driedimensionaal beeld. Ook het net verschilt aan de voorzijde van de achterzijde. Het benadrukt dat er een voorkant is. De steen is er niet toevallig ingetuimeld zoals een vis terechtkomt in een sleepnet. Dit net is speciaal om de voorkant van de steen heen geweven. Aan de achterzijde zijn de strengen bij elkaar getrokken en in twee groepen samengeklonken. Dit net heeft tot doel de lucht te tonen, met de voorzijde aan de voorkant, net zoals een schilderij zijn afbeelding aan de voorkant heeft. Het is geen uiting van Arte Povera, de kunst van de arme materialen, waarbij Fabbro zo vaak wordt ingedeeld, integendeel. Het kunstwerk heeft het volle gewicht en de kostbaarheid van massief marmer. Het heeft wel de knipoog van Luciano Fabbro. De knoop in het denken die door het materiaal in combinatie met de voorstelling wordt veroorzaakt. In het Cullen-Müller bewaren ze de tekening die Fabbro maakte voor het werk. Dit is de werktekening voor het vormgeven van de steen. Er is een soort berekening te zien van het middelpunt en het zwaartepunt en waar dat ligt. Het lijkt nog in bijna niets op wat het uiteindelijk wordt. De contour valt net binnen de randen van het meterslange papier,
waarop lijnen radiaal naar buiten zijn gericht om punten te zetten op het grote blok marmer. Met een kraspen op de steen zullen de punten met elkaar verbonden worden. De steenhouwer zal de kanten langs de lijnen wegjoppen. Het beeld in Otterlo is aangekocht nadat Fabro het werk gemaakt had voor de tentoonstelling in 1986 in Park Sonsbeek in Arnhem. Het was de eerste tentoonstelling na de roemruchte Sonsbeek buiten de perken van Wim Beeren 15 jaar eerder. Intussen was de beeldhouwkunst 180 graden gekanteld van een nadrukkelijke plek in het landschap, de zogenaamde landart, terug naar de stedelijke cultuur. Luciano Fabro schrijft in de catalogus de volgende tekst bij dit dubbele gezicht van de hemel. Citaat: het kwam tot een strijd tussen God en natuur. God heeft uit aarde iets anders gemaakt dan aarde, de mens. Als de steen dus een bloem wordt, zeggen wij niet dat ze een steen is en ook niet dat de steen een bloem is. Er is sprake van iets anders, sculptuur. En Fabro gaat verder. Vervolg van het citaat. Laten wij Bernini's Apollo en Daphne eens bekijken. Apollo zit Daphne achterna, maar ze is al schors geworden als hij haar te pakken heeft. En toch heeft Daphne, die in een laurier verandert, een tak tussen Apollo's voeten geworpen. Dit is een uitstekende manier om de begerige greep van de kunstenaar, Apollo, naar de natuur, Daphne, uit te beelden. Ofschoon de laatste zich liever verandert dan zich aan hem te onderwerpen, is het toch de begeerte van Apollo die haar tot bloei brengt. Het haptische verlangen in de ogen van Daphne en Apollo's blikken van bewondering geven een idee van datgene wat men in de klassieke oudheid inspiratie noemde. Door in zichzelf een natuurlijke staat te verdringen en te doen alsof men één is met het eigen kunstwerk, geeft men zich over aan dat doorgaans hypocrisie genoemd wordt, en dat terwijl de kunst juist het kunstwerk is dat identiek is met de natuurlijke staat. Einde van het citaat. Nu we het toch over Apollo hebben en we op zoek zijn naar een echte Italiaanse voorstelling van de lucht en een blik in de hemel, kunnen we heel goed naar Venetië gaan, waar Tiepolo met wat helpers fresco's aanbracht in het beroemde Ca Rezzonico. Hier ment Apollo zijn vierspan dat dagelijks de zon door de lucht moet voeren. Geen steen en ook geen schilderij, maar je reinste trompe-l'œil. Zo ziet de lucht er dus uit sinds de Renaissance. De tekst van Fabro roept bij mij een dubbelbeeld op dat ruim 15 jaar eerder werd gemaakt door de Italiaanse kunstenaar Anselmo. Luciano Fabro heeft het zeker gekend. Het lijkt wel een beetje op een abstrahering van Apollo en Daphne. De zuil, in dit geval Apollo, heeft Daphne al gevangen in een draad die de natuur tussen hen beiden vastklemt. De afloop van de omhelzing is bekend. Als de krop sla begint te rotten, ontstaat er ruimte tussen de zuil en het blokje steen dat uiteindelijk onder de draad door zal glijden en naar beneden valt. Net als bij het net van La Doppia Facchia wordt hier een hangende steen vastgehouden door een draad. Als die het begeeft, stort het kunstwerk ter aarde. Fabro was al lange tijd bezig met het ophangen van werk. In 1971 hing hij een vergulde, bronzen, driedimensionale reliëfkaart van Italië op aan een touw, als een strop. Sinds 1968 gebruikt hij de figuur van Italië als een onmiddellijk herkenbaar gegeven in verschillende materialen, waaronder lood, kristal, papier, ijzer en zelfs bont. De vorm van Italië, zei hij, is statisch, onbeweeglijk. Ik meet de beweeglijkheid van mijn handen aan een stilstaand ding. Italië is als een album met schetsen, een herinnering. Ik blijf het in de loop van de jaren maken. Als ik iets nieuws bestudeer, schets ik het in een Italië. Einde citaat. Bij Fabro vult het materiaal dat hij gebruikt
de beleving van de afbeelding aan. Hier hangt een stukje Italië en wel de Riviera in geplooid leer. Het is natuurlijk wel hangen, maar hangen aan de muur is iets anders dan hangen in een net in de vrije ruimte. Je kunt de plooien opvatten als de bergruggen die boven het Ligurische strand evenwijdig aan elkaar vanaf het zeeniveau omhoog lopen. Maar de titel en de plooien van het materiaal samen maken het werk sensueel. Als deze opgeschorte Riviera, die is opgehangen als een geplooid topje, was uitgevoerd in steen of in metaal, was de verwijzing naar zomerse kleding op het warme strand niet zo sterk geweest. Gewicht blijft het zwaartepunt voor Fabro. De stichter en koning van Korinthe, Sisyphus, moest als straf van de goden voor altijd een rotsblok tegen een berg omhoog duwen en telkens als het weer naar beneden gerold was, opnieuw beginnen. In dit werk laat een massief zware steen een afbeelding van Sisyphus achter in het meel. Het werk wordt wel geïnterpreteerd als een zelfportret van Fabro, waarbij de kunstenaar zijn altijd weer nieuwe inspanning vergelijkt met die van Sisyphus. De randen van het meel langs de voorstelling maken fijntjes het gewicht van de steen en dus van de arbeid zichtbaar. Voor Fabro hebben de klassieken grote waarde. In het werk De Geboorte van Venus, hier in het midden, hangt een gedeelte van de steen buiten de centrale as, net als bij Anselmo. Volgens de legende is Venus geboren uit het schuim van de zee. En de vraag is, hoe licht kan een natuurstenen sculptuur oprijzen uit zee? Er is een marmeren kolom die een tweede marmeren kolom draagt als symbool voor het lichaam van Venus. Deze twee kolommen zijn van een gekleurd en geaderd, hooggepolijst en onyxachtig marmer. Geraffineerd lopen ze naar boven, ongemerkt een weinig taps toe. Aan hun uiterlijk van zeewier ontsnapt een zuiver wit gelaat. Het ruw gehakte, naar buiten hangende rechterdeel kun je lezen als het lange haar van Venus. Het geeft haar oprijzen uit de schelp een onwaarschijnlijke vaart omhoog. Het is een wonder hoe de massief zware sculptuur erin slaagt zich zo licht voor te doen. Er is misschien geen betere manier om het gewicht van een stuk steen voelbaar te maken dan door het zo'n klein stukje boven de grond op te hangen. De titel is net zo dubbelzinnig als haar betekenis. Inderdaad heeft deze hemel twee gezichten, aan de voorkant en de achterkant, de wolkeloze lucht en de dreigende regenbui. Maar de lucht van de hemel heeft in zijn gewichtsloosheid ook het grootste gewicht voor ons. Want zonder lucht kunnen wij niet leven. Lichtvoetiger dan dit gewichtige beeld kun je het niet zeggen. Het dubbele gezicht van de hemel is dus maar een stukje van de hemel, een pars pro toto, zoals ze dat noemen. Je kunt je voorstellen hoe het zich naar alle kanten zou kunnen uitbreiden. Je kunt het zien aan de afgeslagen schol. Het is niet alleen in het echt maar een scherf, het is in zijn betekenis ook, want er zijn nog zoveel meer mogelijke betekenissen die je zou kunnen bedenken. Hoe dichterlijker je bent, hoe beter het is. Het dubbele gezicht van de hemel is dus maar een stukje van de hemel, een pars pro toto, zoals ze dat noemen. Je kunt je voorstellen hoe het zich naar alle kanten zou kunnen uitbreiden. Je kunt het zien aan de afgeslagen schol. Het is niet alleen in het echt maar een scherf, het is in zijn betekenis ook, want er zijn nog zoveel meer mogelijke betekenissen die je zou kunnen bedenken. Hoe dichterlijker je bent, hoe beter het is. Maar één ding is zeker, de hemel is niet te tillen.